De leden van hondensportvereniging Het Noorden uit Burgum binnen dringend op zoek naar een nieuw trainingsveld voor haar herdershonden. Ze hebben haar fjouwerlijn al afscheiden van Vereniging De Woorden en zo'n tussenmijtijd is het officieel. Het contract renteert hier aan. Nou, eigenlijk ben we 14 december, sindsdien ben we al op ziek. Ik ben bij heel veel gemeenten geweest, maar helaas had het dus nog niks opgebracht. En de neet is eigenlijk wel heel heeg. Wie mij hier in Burgum trainen tot december, maar wie ziek je eigenlijk al iets voor na december. En we hebben dan alles mooi opbouwen kunnen, want we trainen eigenlijk het hele jaar tro, waar of geen waar. De club weet goed wat ze wil. Ze zetten alles op alles om een oorplak te vinden. Voor een Nijveld hebben ze een aantal eersken. Nou, het mooiste is dat het in de gemeente van in ieder geval van de omgeving van de Waarden is. Centrale as. Burgum, Drachten, Ljouwt, dat maakt het op zich al je net zo vol uit. Alles wat er tussenin zit, dat maak ik. Het liefst 100 meter bij 100 meter. Oftewel de grootte van een voetbalveld. We hebben lantaarnpalen om deel zetten met een eigen kantine en we hebben een parkeerterrein zeer, of dat we dat zelf onlezen kunnen. En als we dat nog huren moeten of kopen, dat maakt het dus net zo vol uit. Soms dan krijgen we een terrein, een tastjoert steeds maar. Alleen nog het probleem daarvan is dan wordt er na een jaar of na oren worden dan huizen gebouwd. Dus wie moet hier best wel deel zetten, dat hij hem nou van die Annexien kent. Dat is best wel zonde dat het na een jaar alweer afbrutsen wordt. Maar dus wie zie je wel echt iets voor een langere tijd. De vereniging is vlot groeid en had ambitie om stappen te zetten. Voor de toekomst had de vereniging dan een grote plan. Wie wil graag wat groter en wie wil graag eigenlijk wat laagdrempeliger wezen. Dat net alleen nog mensen mijn header hier omwippen, maar eigenlijk is alles gewoon hier welkom. En we vinden het gewoon heel fijn dat iedereen je langs kan wippen voor wat advies. Wie wil naar socialisatie, doorweg gehoorzaamheid. Het speuren dus hier wel zijn, het manwerk. Dus we zijn eigenlijk heel breed. Ze binnen ons kofke op ziek en de contacten met gemeenten binnen soms tijden dreig. Doch zetten ze terug en let het moed net zakje.